Jo, jongens en famkes. Ja. Oeh, hier ben ik al. Met al je leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomketiet! Ja. Ben hier straks met Cornelia naar de fietswinkel. Goh, misschien krijg ik wel een nieuwe fiets. Ik ben zo benijd. Ja. De fietskarren. Cornelia, Ronke en Tomke binnen bij de fietswinkel. Krijg ik een nieuwe fiets, Cornelia? Nee, ja. Toch hast op een zolle fietske. Ik weet het al. Cornelia wil een nieuwe fiets. Mis, Ronke. Ik hoor ik je nieuwe fiets. Ik heb mijn fiets om eens nog. Tomke en Ronke begrepen er niet van. He? Waarom zit Cornelia dan bij de fietsenwinkel? Wat ben je nieuwsgierig, Sees. Zo, dat wil ik keepje. Cornelia wies naar een giel karken. Onder het karken zit een stangen. En oer het karken zit een roen dakje. Wat een mooi karken. Waar is dat voor, Cornelia? Dit karken kan achter de fiets tonken. Achter mijn fiets. Ja, en dan kan ik erin zitten. Zomaar, maar, er zit ik een bankje in. Ik wil er ook in zitten. Cornelia kepert het giele fietskarken. Verkocht. En de fietsmaker zet het verst om Cornelia haar fiets. Instappen. Het is mooi waar. We kennen het stroom. Maar eerst maar wij de zwemkleren op, Hellie. Tomke en Ronke zitten in het karken en Cornelia fietst de poes om. Dus dat ze gouden zwemkleren en een paar handdoeken in de zwemtas... En wat appels, koekjes en pakjes drinken. Ik neem een Amerikaanse cupcake mee, Cornelia. Dat is goed. Maar toch alles maar in het karken. Ineen komt Janne Joe de kamer in. Wat is dit daar een mooi karken? Van waar is dat? Dat is van Cornelia. We gaan naar het strand. Rom kan ik maar in het karken zitten. En Cornelia fietst. Wost ik maar naar het strand? Mij dat wel, Cornelia? Ja, voor mij wel. Maar dan mag het wel even thuis vregen, Janne Joe. Oeh, ja. Even letter is Janne Joe waarom. Ze klimmen gauw in het karken. Ja. Nou, Ronke maakt bij Tomke op scoort. Stil zitten, Ronke. Zo. Net. Ronke. Alles klaar. Dan kunnen we naar het strand. Is het vier, Cornelia? Ik zit je wel wat nou. Nee, Ronke. Het is net zo vier. Een paar kilometer maar. Cornelia trapet en trapet. En Tom en Janne Joe sjongen veske in het karken. En dan ben ze bij het strand. Cornelia zet de fiets en het karkendel. Ronke, Tonke en Janne Joe rennen naar het water. We bouwen een grut kasteel van zon. Ik raam een heel kipkat. Cornelia schot naar Tomke en naar Janne Joe. De ben je net te vier het wet erin gaan. In de vierte komt een grote grieze wolk aan. Cornelia had niet in de gaten. In ien giet het van spot, spot op een snuit van Romke. En op een bleerde buik van Tomke. Hé? En Janne Joe. Hé, hey, het rijnt. Oh, daar komt de grauwe bui aan. Mijn zinnen kleppert of het. Wat mag we nou doen? Cornelia schiet om haar heen. Alle meisjes draven van het strand af en zet een paraplu op. Maar Cornelia had geen paraplu. Ineen krijgt ze een idee. Kom op jongens, de handdoeken en de kleren in de tas en gauw naar uw fietskarken. Oh ja, ja in het fietskarken zitten we droog. Ik eerst... En we al je tangelijk in het fietskarken kroepen. Hier zit ik al. Niet aan de kant, aan de joe. Het begint hudder te rijden. Net al je tangelijk, jongens. Eerst aan de joe,
dan Tomke en dan Ronke. En Don en Cornelia, ook is er net bij. Kark is de liets. Dat vind ik net leuk. Nu wordt Cornelia heel nog wie het. Een beetje ilkers komen. Alleen mijn hollen had in het karke. Ik had een hekel om het weer te hollen. En mijn zinneklep maak ik net weer terug. Cornelia schoot de hollen met de zinneklep onder het dak van het fietskarke. Tik, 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 tot de rijn op haar reg. Tik, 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 giet het op haar stut en poortjes. Maar dat vindt Cornelia net slim. Haar hollen en klep bluwe droeg. En dan houdt het op van Rijn. De zinne komt weer tevoorschijn. Zo, ik stap weer op een fiets. Zit hij hem goed? Ben je hem de kleer voor? Ja! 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 Mooi, dan geef een hoop hoes aan. Houd je hem vast, want ik fiets nog heel hut. Dan ben ik mijn poortjes, mijn recht en mijn stut. Samen weer droog. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. De mier. Een mierje op de ballen, dat wil ik daar net haar. Voordat mier, kijk gouden door iets en vleer aan je boeten haar. Ja. Als Pier en Marieke op hun mooiste plakje bij de palen om het badje binnen, komt er een man van de gemeente. Ja, wat zou die nou weer willen? Oh, au. Oh. Een jongen en een pampe heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt niet als een noor. Maar toch had ik ze me klaar. Ja! Is een nieuw speciaal. Fatsen, fatsen, elke rooi, kom maar mooi. Fatsen, fatsen, elke rooi, kom maar mooi. Een tjokwok. Een van de mooiste plakjes om te watchen is de palen. De palen is maar een lits hoekje groen, maar het stiet er vol met wilde planten, aarde, skeefgroeide bjemmen en er luidt rommel. Takken, hout, stien, van alles. De palen is van genieën. De bijenkinderen heerlijk in watchen. Hutten bouwen, waaikroeperken, bjemke klimmen, alles mooi. Als Pier en Marieke op een dag aan het bjemke klimmen binnen op een palen, komt er een man van de gemeente onstappen met een pinnen en een notitieboekje in de hoorn. Hey, Pier, wat zou die maaie matten? Hij stiet naar de bjem te koekeloeren. Misschien willen ze zo omzeegje. Oh, oh nee, hè? Zal ik hem maar eens vregen? Ja, dwars dat wel? Jawel, hè? Meneer! Hè? Meneer, wat doggen jou hier? Ah, jongens. Ik zag even hoe volle bjem er steen. Waarom had jou dat weten? Die bjem had het dra. Ik zag even hoe volle werk dat is. Der oh? Hoezo? Waarom had de bjem dra? Alles komt dra hier. En die oren troep rom je wijk op. Troep? Hier komt het parkeerterrein. En de palen dan? Hebben we dan geen palen meer? Nee, dan is het uit met de palen. We zullen het even goed aanpakken. Een mooi stukje asfalt erin, een kreze hagen eromheen. Nou, je zullen nog opzien hoe mooi dat het je wordt. Maar wij hoegen hier nog geen parkeerterrein. Nee, je net misschien. Maar de grote meest kan wel. Stom! En of dit nou beschermen natuur is? Ik bedoel, al deze planten is, hè? Nou, volle bijzonders zocht je roos net. Over sneeuw en maronettels. Maar hier zitten vol bijzondere besten. Zo. En wat mij dat allemaal wezen? De tjokwok. Huh? Ja, hier in de bjem zit een tjokwok. Die zit er te breden, dus dan maai je die bjem net omzeeg je. Huh? En waar zit die dan? Die tjokwok?
Zo daar. Je kunt hier bij het nestel zien. Hij zit erop, kat zelfsjoen. Nevens mij is het gewoon een roekennest. Nee, ik weet het zeker. Er zit een tjokwok en die is beschermen. Een tjokwok, zei ze. Ja, raar, dat heb ik nog nooit verjet. Maar ik zult mij zien. Ik neem van de midje even een kieker mee. En dan klinkt dat nest wat beter beschermd. Hoi. Hoe kwam ze nou bij dat er een tjokwok in dat nest zit? Ja, dat betocht ik zomaar. Ik toch, dan kunnen ze die bm net omzeggen. Maar er zit allemaal net in dat nest. Nou net. Maar aaswol, kom mee. Weinen. Naar een paken. Hè? Marieke haar paken had 2 tropische vogels. Opstoppen. Ze steen bij hem op de kast. Pier had ze al vaak besjoen. Het bin heel aparte vogels. Paken had ze mooi nam van een van zijn reizen als zeeman. Als Pier hem vertelt waar hij de vogels van nodig had, dan moesten ze dadelijk wel mooi nemen. Ja, weet je jongen. Paken vindt het een mooie grap. En als het de bijen helpen kan, nou, dan doet hij dat graag. Kan Paken zelfs ik net even bij de polen komen? Gewoon als toevallige voorbijganger. Ja, dat koek wel even dwaan. Dit is er wel waar voor om een eindje te kuieren. Waarom op de polen klimmen Pier en Marieke beide mooi een tjokwok de beem in naar een roekennest. Ze zetten de vogel er zo in dat het kopje van beneden al krek te zien is. Ze hoeven net zo lang te wachten. Dan komt een man van de gemeente er al weer onrieden in zijn buske. Zo. Hij had nou een ledder bij hem en een kikker. Kim, ben je hier nog? Ja, het is ons leefste watersplakje. Wie ben je hier altijd? Ja, ik begreep ook wel dat Jim en Jerry het liefst zou wat houden willen. Maar ja, wij ik verlet van parkeerplakken. Dat is nou een keer zo. Dus het spijt mij voor Jim, maar dan kiet je morgen alweer bij. Tenminste. Tenminste? Tenminste wat? Nou, tenminste, als je geen beschermen planten of besten zitten, dan wordt het een overhaal. In wat voor nest hier zou ik er wel wat sjoen, jongen? Tot daar. Daar zit een tjokwok te breeden. En op dat nest, daar ik. Daar ik al? Nou, eens even zien of ik met mijn kikker wat gewaar word in. Ja, kijk ik een letter mee namen. Ja, die is vissen te kwart, zeg ik nou wel. Nou, jouw kind is zijn koppel, Jen. Ja. Hij had een gele snaffel. En een rood kuifje en een zwarte hals. Nou, verhip. Je kon er wel gelijk, ha. Nou, zoek het ook. Er zit wat apats op dat nest. En daar ik. Linde. Op dat orennest zit ik zo'n rare kuif. En dat is een tjok. En dat is een tjokwok, zo neem. Ja, een wiefke. Goeie. Is je wat een sjem, meisken? Dag. Ja, op die nesten daar. Er zit een vogel te breden. Ik vraag je me al wat dat is. Maak het even zien. Oh, dat. Dat is een tjokwok. Ja, die sjors net zo vaak meer. Nou, ik zou ze mooi zitten litten. Het is een beschermde vogel. Ja, maar hoe maakt dat dan mij het parkeerterrein? Ja, daar had zijn vogel neerdoen verzeld. Een tjokwok die hoort van wat roegte, van brandnettels, oud hout en troep. Hij libbert van krobben en ooreninsecten en slakken en zo. Hoe die vindt die wel. Maar als het aanst al een keer asfalt is, dan is de tjokwok gevlogen. Letterlijk en figuurlijk. Ja, en als de gemeente... Oh, nee. Daar wil de gemeente net de schuld van haar. Nee, dat kan het heel. Nee, ik moet me vaststellen om deze bosjeboel hier eerst maar steen te laten. Nou, en boppen dat. Nou hebben we in uw gemeente een breedplak van zeldzame vogels. Ha, ja, dat is ik net verkeerd. Ik zal voort naar het gemeentehuis. Bedankt, jongens. Oh, die pakenkuim krijgt op het tiert. Geweldig, paken. Ja, het zou dacht ik eeuwig zonde wezen. Als dit mooie plakje je verdwijnen zou. Maar hoe zit het? Ben de tjokwokjes al uitbreid?
Wij brengen ze aans netjes weer thuis. Eerst even waaikroepen. Toch paken mij? Ja, wist. Maar al een beetje kalm, hoor. En voorzichtig, hè, want je weet het. Ik ben ik een zeldzame vogel. Nooi! Ja. De skips. Net voor de stip gezeten, ik heb op mijn zaad, maar ze opbinnen, veeg ik een schaaltje volle nooit. Ja. Net de volle shit gezeten, ik heb op mijn zaad. Net de volle shit gezeten, ik heb op mijn zaad. Maar er zal binnen vrijheid, maar er zal binnen vrijheid. Nog een schaaltje vol van huid. Net de volle chips gezeten, ik heb al wat mijn zaai. Maar zo binnen vrege ik, maar zo binnen vrege ik. Nog een schaaltje vol van huid. Chips, nog een schaaltje vol van huid. Chips, nog een schaaltje vol van huid. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Au. Nou. Hè.